We zijn in het museum Hulst Landshuis, maar dan wel op een speciale plek. Namelijk in de eeuwenoude kelders, in de gewelven onder het museum. Nou, tot ons grote plezier is dit het nieuwe onderkomen van de werkgroep Archeologie Hulst. En die werkgroep heeft hier onderdak gevonden, hopelijk definitief. Want de afgelopen jaren zijn we een paar keer noodgedwongen verhuisd. En elke keer werd het gebouw waarin we zaten weer afgebroken of afgekeurd. Nu zitten we hier in deze kelders, hopelijk voor lange tijd. Prachtige omgeving die tot de verbeelding spreekt voor de ontvangst van gasten en kinderen. De werkgroep Archeologie die heeft ruwweg 3 pijlen op zijn boog. Allereerst de belangrijkste taak is het assisteren bij opgravingen. Als hier erkende, gecertificeerde bedrijven aan de slag gaan in Hulst. Bijvoorbeeld laatst bij de haven, daar aan de Stationsweg. Dan mogen de vrijwilligers van de werkgroep Archeologie daarbij helpen. En op die manier kunnen we heel wat kostbare uren van een betaalde archeoloog uitsparen met vrijwilligerswerk. Daarnaast vinden we het fantastisch leuk om hier in deze ruimte schoolklassen te ontvangen voor een educatief project. We hebben hier 2 workshops op het ogenblik. Eentje gaat over de middeleeuwen, eentje gaat over de prehistorie. De kinderen krijgen dan een korte uitleg van een kwartiertje. En daarna gaan ze hier daadwerkelijk met de handjes aan de slag om te werken en te leven zoals in de prehistorie. Bijvoorbeeld met het maken van meel uit graan of met het slaan van vuursteen, zodat er echt scherpe brokken afspringen. Of met het bouwen met grote stenen, met megalieten, zoals dat in Drenthe met de Hunebedden gebeurde of in Stonehenge. We hebben een stuk of 5 activiteiten waarlangs de kinderen roleren. Dan een laatste activiteit. Soms dan houden wij gewoon op eigen houtje een veldloop op een plek die we interessant vinden. We hebben bijvoorbeeld 10 jaar lang op een akkertje in de buurt van Koewacht rondgelopen waar een jachtkamp gevonden is uit de middensteentijd, zo'n 8000 jaar oud. En elk jaar vonden we weer een aantal mooie bewerkte stukjes vuursteen, snijwerktuigen of spitsen om mee als pijlpunten te dienen. De kelderruimtes die zijn normaal gesproken gesloten. Er zijn 2 mogelijkheden om hier op bezoek te komen. De werkgroep Archeologie is namelijk de eerste archeo-hotspot van heel Zeeland. En op onze website maken we een paar data bekend dat we hier open zijn voor publiek. En de eerste is wel heel binnenkort, want op 20 en 21 juni dan nemen we deel aan de Nationale Archeologiedagen. En om veel activiteiten te doen, dachten we aan 3 dingen. Boven in het museum hebben we een tentoonstelling over de laatste opgraving aan de haven aan de Stationsweg. Bovendien is er een enorme puzzel met 10.000 scherven op de tafels, zodat er een soort 3-dimensionaal gepuzzeld kan worden. En dan is de kelder voor het eerst ook open voor het publiek. We zijn hier nog niet zo lang woonachtig. Dus die 3 dingen die kunnen op de Nationale Archeologiedagen beleefd worden. Nou ja, we zijn hier heel erg blij met deze ruimte. We danken de gemeente Hulst heel hartelijk voor omdat ze dit hebben mogelijk gemaakt. Want het is een fantastische ruimte die echt tot de verbeelding spreekt van kinderen, van bezoekers. En in de toekomst hopen we nog veel scholen te kunnen ontvangen hier. En natuurlijk ook daarnaast onze activiteiten
op het gebied van archeologie als er weer eens een keer een opgraving plaatsvindt hier in Hulst.